Allereerst wil ik mijn collega's hier allemaal bedanken dat jullie de uitnodiging hebben aanvaard om naar Aruba te komen voor dit heel belangrijk overleg. We zijn vandaag voor het eerst weer live bij elkaar gekomen met de 4 landen. En het is een goed gesprek geweest. Aanleiding voor dit gesprek waren de verslagen van de staten, van de parlementen van het Koninkrijk. Daarbij draait het om samenwerking binnen het Koninkrijk met welzijn en welvaart voor iedereen. Het was een goed gesprek waarbij we het hadden over 3 scenario's voor de wijze waarop de noodzakelijke hervormingen ten behoeve van de inwoners van de landen worden gerealiseerd. Daarbij is nu geen gedeeld voorkeursscenario. Op basis van de bespreking hebben de 3 Caribische landen aangegeven dat we een gemeenschappelijk scenario willen uitwerken. En daarbij hechten wij allen eraan dat het voorstel leidt tot het realiseren van de uitvoering van de afgesproken noodzakelijke hervormingen. En terwijl de landen dit uitwerken, blijft de tijdelijke werkorganisatie operationeel. Ons gemeenschappelijk doel is dat de landen weerbaarder en sterker worden met voorspoed en welzijn voor iedereen. Want samen willen we een beter leven voor al onze inwoners, nu en in de toekomst.